Stel u zelf voor in exact 30 seconden. Ik ben Stef Pelkmans. Ik sta nummer 3 op de Vlaamse lijst in de kieskring van de provincie Antwerpen. Ik heb op mijn 60ste een heel moeilijke beslissing genomen, want ik had een van de mooiste jobs in Vlaanderen, directeur van een groot cultuurhuis, om die in te ruilen om naar het Vlaams parlement te komen. Ik heb dat met de overtuiging voor Groen gedaan, omdat ik vind dat zij een heel mooi, compact programma hebben waar ik absoluut in geloof. Waarom stapt u in de politieke strijd? Ik heb jaar en dag in de cultuursector gewerkt en in de sector die dus eigenlijk overheidsmiddelen krijgt. En daar heb ik zo wat, 20, 25 jaar te maken gehad met allerlei vormen van politiek. Soms heel lokaal, maar ook veel provinciaal, landelijk, internationaal. En dan zie je toch welke kansen dat politiek biedt. Hè. En ook die ze ook wel nemen, maar je ziet toch ook veel kansen die ze niet nemen. En het is een late leeftijd, want ik ben 60. Ik had eigenlijk op pensioen kunnen gaan binnen 2 jaar. Maar ik heb dat echt altijd willen doen, omdat die kansen die ze niet genomen hebben, die wil ik zelf proberen te nemen. Hoe bescheiden ook, want het is een beperkte periode voorlopig. En meer bepaald ook voor de sector waar ik uitkom, hè, die ik vind heel erg onderschat wordt, cultuursector. Bijdrage die die sector kan leveren aan de problemen van vandaag, die kan de wereld niet redden. En de kunst kan de wereld niet redden. Maar kan er toch een flinke bijdrage toe leveren, daar wil ik mensen van overtuigen. Welke quote heeft u gekozen? Zonder cynisch te zijn, vind ik zo, is een titel van een theatervoorstelling. En die luidt als volgt: van al diegenen die niks te zeggen hebben, zijn zij die zwijgen het aangenaamste. Het is ook een beetje het gegeven dat je in de politiek, maar ook in veel andere sectoren, hebt mensen waar heel veel georakeld wordt, maar waar uiteindelijk de output toch zo klein van is. En zeker dan nog eens in de business waar ik uitkom, de cultuursector heeft dat ook heel erg, mediasector. Ja, daar heb ik toch wel een kleine hekel aan. Maar dat wil ook zeggen van de mensen die echt wel iets te zeggen hebben, als die spreken, dat is zeer aangenaam. Wie zijn uw politieke voorbeelden? Eigenlijk 2. Ik ga toch beginnen met de voornaamste. En dat zijn geen koppen, dat zijn mensen. Gezichten die de laatste jaren meer en meer opduiken. Burgers, kleine bewegingen, dwarse organisaties, burgerbewegingen, coöperatieven. Die zonder het van elkaar altijd even goed te weten, toch dezelfde denkrichting voelen. Los van alle ideologie van links of rechts. En ik merk toch zo op de thema's waar Groen mee bezig is, hè, van, dat het toch allemaal wat eerlijker moet, wat menselijker moet, wat verstandiger moet. Leveren zij een enorme bijdrage. Het is moeilijk om daar soms een lijn in te trekken, maar er is toch een soort stroming bezig die mij wel bezighoudt, die mij ook voedt en tegelijkertijd af en toe ook wel eens afstraft in mijn eigen wat oudere ideeën. Als ik daar toch een naam op moet plakken, dan ga ik toch wat de geschiedenis in. Dan kom ik bij een Kempenzoon terecht. We hebben de naam lang niet meer gehoord, maar volgens mij een zeer belangrijk iemand. Dat is Caro van Miert. Vooral omdat je moet die tijdspad eens volgen van die man. Het Barrenoorde, katholieke Kempen in die jaren vanuit de socialistische beweging. En dan helemaal doorstromen naar toch een van de ideeënvormers van het Europa van vandaag. Ja, als je dat tijdspad bekijkt, dan was dat toch een zeer straffe politicus. Wat zijn uw politieke interesses? Ik ga onmiddellijk zeggen dat ik een enorme believer ben van de culturele materie in zijn breedte, maar ook in zijn diepte. Dus
Ik ben een grote verdediger van de l'art pour l'art, de echte kunsten voor de kunst. Al is dat het ook soms wat elitair is, dat moet kunnen. Maar tegelijkertijd aan de andere kant van het spectrum heb je natuurlijk die brede beweging die achter cultuur zit en waar die op een of andere manier toch, trouwens net zoals sport, zoveel mensen op een aangename en intelligente manier kan samenbrengen. En dat is iets waar we met Vlaanderen, België, Europa echt wel nood aan hebben. En wat me dan een beetje pijn doet, is dat vier Vlaanderen daar maar 1,19% van zijn middelen voor heeft. Terwijl zij verdorie met een Andreas de Keersmaker, met onze oude Rubensen. Ik kan uren doorgaan. Zo'n fantastische ambassadeurs in huis hebben. En ze gebruiken dat eigenlijk veel te weinig. En dat doet pijn. Dus de reden dat ik ook in de politiek wil gaan, om dat toch wat te verhelpen. Wat kan er anders en beter in de politiek? Ja, veel natuurlijk. Heel veel. Maar je moet daar enig realisme in brengen. Hè. Want als ik natuurlijk irrealistische uitspraken zou doen... Maar waar ik mijn hart wel een beetje heb, dat is misschien merkwaardig, maar als we dus alles zouden kunnen oprammelen en van nul opnieuw kunnen beginnen in België, ben ik nou een voorstander van zo één compacte... Weet je, ik woon dicht bij Nederland. Daar is men soms in die zaken heel rationeel. Hè? En waarom zouden we niet naar één compacte, unitaire regering kunnen gaan? En schaft alles daar intussen in af en bouw het terug opnieuw op en maakt, zoals in Duitsland, regio's die een heel belangrijke verantwoordelijkheid krijgen. Ik zeg niet provincies, maar een soort van landenstructuur. Maar ik weet dat is niet realistisch is, maar ik vind dat je die uitspraak wel mag doen. Als ik die trouwens op veel plekken doe, dan zijn er heel veel mensen mee akkoord. Wat ik daar wel aan koppel en waar we een stukje aan ten onder gaan, is, dat is ook internationaal dikwijls zo, dat is die versplintering. Hè. Dat verkleinen altijd. Vroeger had dan België, dan heb je Vlaanderen. Vlaanderen moet dan plotseling, sommigen zeggen wel eens Antwerpen worden, of Gent worden. Zodat altijd met afbouwen en dat kleiner en kleiner kerktorengevoel, ja, daar moeten we toch echt wel vanaf. Vlaanderen is Europa en Europa is de wereld. En op die manier ga je ook heel anders denken. Dus dat versplinteren, daar moeten we denk ik echt aan werken. Welk voorwerp heeft u meegebracht? Iets redelijk ordinair. Gekend onder de naam horloge. In de Kempen noemen we dat een lussie. Ik heb daar een haat-liefdeverhouding mee. En zelfs dat is relatief, want die haat heb je soms ook wel nodig. Ik zal daar eerst over vertellen. Ja, het regelt wel een stuk uw druk leven, hè, dat ik wel altijd gehad heb en nog wil hebben. Heel minutieus, ik wil stipt zijn, ik wil correcte zaken nakomen. En dan heb je gewoon een goed geordend iets nodig dat je de tijd dus stond duidelijk in een marsbevel zet. Maar net evenredig daarmee moet je daar af en toe ten volle ook echt afstand van kunnen nemen. En je moet die kunnen uitdoen, maar dan helemaal, met alles erop en eraan. Wegleggen en zeggen, ja, ik moet het even niet. Zodat je je hoofd en je gedachten helemaal kan omdraaien. En dat je eens een keer niet per minuut moet denken, maar gevoelens denken, vooruit denken, de wereld zien. En het is die twee uitersten die mij geweldig fascineert. En wat zo'n toestelletje tot een geweldige hebbeding maakt.